Henry, gefeliciteerd. Ja, ik ben er heel blij mee. Het is klaar. Het album is klaar en we gaan de single gaan we uitbrengen binnenkort. Dus dat blijft nog even een verrassing welke als het wordt. Want een keer een uptempo nummer of een rustig nummer. Dus ja, ik denk dat het een uptempo nummer wordt. Is wel eens een keer leuk in plaats van die ballads, hè. 8 november is de albumpresentatie in de Bierton in Zwolle. De locatie is bekend. En wat wel leuk is om te vertellen, dat collega's die zich spontaan aangemeld hebben. Stef Ekkel, de Dikdakkers, Koos Albers. Marloes die komt, het IJsselduo komt, Harm Bolters komt. En een hele grote vriend van mij, Mannes, die komt ook. Dat zijn niet de minste namen. Nee, en ik vind het leuk, want ja, die kom je natuurlijk vaak tegen in het land. Dat ze ook spontaan zijn van nou, we komen zeker bij jouw eerste albumpresentatie. 8 november is een datum dat ik dacht van nou, dan kan ik het net allemaal halen. En omdat het dan wat rustiger is met dit soort festiviteiten waar we nu staan, heeft iedereen wel even weer tijd om, heeft dan wel weer zin in een feestje. Dus ik denk nou, even een 1,5 maand rust straks van alle buitenpodia's en binnenpodia's. 8 november, nou leuk, op zondagmiddag. De single hebben we gekozen, Laat dan maar zitten. Het is een nummer van die Henny Thijssen en Frank van Etten samen hebben gemaakt. Het is een beetje een uptempo nummer. Ik vond dat het daar wel een keer tijd voor werd. Dus laat dan maar zitten. En ik denk dat hij nu ook te zien is bij TV Oranje zometeen.